Zolang als dat ik me kan herinneren, ben ik altijd al gefascineerd geweest door de Engelse taal. En letterkunde. Hello, good sir. How are you today? What are you whispering in my ear? Of, look at that boat on the water. It's sailing up and down, up and down. Dat is toch prachtig. En mijn moeder, ja, elke kerst vertelt ze nog de verhalen. Dat ik als 2-jarig kind met mijn hoofd in een Engels boek was gevallen. Maar het mooiste aan de Engelse taal vind ik nog de verwantschap aan het Nederlands. Neem bijvoorbeeld de zin: ben jij nou helemaal bekankerstraald? In het Engels krijg je dan: hey, me lady, are you now totally be cancer beamed? Of zo?